Dit is de Kitty Koelemeijer podcast voor iedereen die geïnteresseerd is in de toekomst van het ondernemen. Maar het is best wel eng als dit op wereldschaal gaat gebeuren. Want dan zul je zien dat er maar 1 of 2 spelers zijn die het kunnen. Corona heeft denk ik 2 jaar van die groei naar voren getrokken. 2 jaar maar. Ja, ik denk dat het niet veel meer dan 2 jaar zal blijken te zijn. Dus retouren moet je vooral aan de voorkant aanpakken. Zorgen dat klanten echt weten wat ze krijgen. En dan kun je, en dat is ook meetbaar, significante impact op retouren hebben. In deze aflevering gaat Kitty in gesprek met Huub Vermeulen. Tot 1 november 2021 CEO van bol.com. In e-commerce is Huub een van de mannen van het eerste uur. Kitty spreekt met Huub over de platformeconomie, de rol van Europa en natuurlijk over bol.com. Huub Vermeulen is de CEO van bol.com. Hij is hier bij mij en ik ga hem spreken over de platformeconomie en nog veel andere zaken. En Huub, je ziet er uitgerust uit. Ik kan me voorstellen, de afgelopen jaren zijn natuurlijk tropenjaren geweest voor bol.com. 70% omzetgroei. Hoe doe je zoiets? Ja, de laatste jaren waren zeker intensief. En niet alleen vanwege de groei, maar ook vanwege het feit dat wij net als alle andere mensen rekening moesten houden met corona. Betekent dat ons kantoor, ons bedrijf, hebben ruim 2.500 mensen in Utrecht. Die hebben echt allemaal, voor het grootste deel, echt voor het veruit grootste deel van de tijd, 1,5 jaar achter elkaar thuisgewerkt. En wat je vooral dan moet doen is nadenken over hoe je kunt blijven communiceren, hoe je kunt blijven verbinden met die mensen. En enerzijds is het veel vermoeiender, want ja, ik heb nog steeds dat als ik met mensen aan tafel zit, dan kom ik meestal met meer energie van tafel dan ik er naartoe ging. En als ik een Teams meeting afsluit, nou, dan heb ik niet zo heel veel energie meer over. En je hebt er toch wel een hele hoop achter elkaar. Maar tegelijkertijd hou je ook energie over, want reistijd heeft niemand meer. Dus het is een andere balans van hoe je met je energie omgaat. En dat is voor iedereen een manier om het te vinden. Wij vonden het als bedrijf in ieder geval ongelooflijk belangrijk dat onze medewerkers die balans bleven vinden. Omdat onze zorg was niet zozeer, als we nu allemaal thuis werken, gaat iedereen dan zijn best doen voor dit bedrijf. Want daar gingen we vanuit. En dat heeft zich ook bewezen. Onze zorg, als iedereen werkt vanuit huis. In het begin ook nog met gezinnen met kinderen thuis. Hè, en kinderen opvoeden aan de keukentafel. En dan ergens in een ander hoekje proberen je werk te doen. Hoe gaan onze medewerkers die balans vinden? En hoe gaan ze ervoor zorgen dat ze dit langer volhouden? Want al een week na de eerste lockdown werd duidelijk dat het niet kort zou zijn. Ja, en heb je daar speciale maatregelen op getroffen? Nou, wat we vooral gedaan hebben is heel veel communiceren. Dus voor video's zitten zoals hier, daar ben ik inmiddels aan gewend. Omdat ik dat ook in mijn eigen bedrijf heel veel gedaan heb. Samen met mijn collega's. Op alle mogelijke manieren communiceren. En gelukkig, we hebben de digitale middelen voorhanden tegenwoordig. En ook heel duidelijk een boodschap brengen. En onze boodschap was altijd heel duidelijk. Elke presentatie, elke mededeling, elke mail werd afgesloten met dezelfde slogan. Het was: zorg eerst voor jezelf. Denk dan aan de mensen om je heen. En zorg dan voor bol.com in die volgorde. Dat hebben we continu gezegd, omdat we hebben heel veel jonge mensen, super ambitieus. En als ze het in die volgorde doen, dan houden ze het makkelijk 1,5 jaar vol. Dan vinden ze het leuk en dan krijg je heel veel energie van die mensen. Als ze zich vastbijten in een soort van kramp tussen werk, mensen om je heen en je privéleven, dan gaat het fout. Dus we hebben er echt op aangedrongen om ook in die volgorde aan jezelf te denken. En ja, ik denk dat we dat best goed overleefd hebben met elkaar. En dan 70% groei. Jullie verwachten in 2021 een omzet van €5 miljard. Daarmee zijn jullie denk ik wel de grootste non-food retailer in Nederland. En 70% groei, waar loop je tegenaan? Hoe doe je dat? Dat is niet niks. Nee, kijk, in coronatijd was dat natuurlijk heel bijzonder. Omdat die groei die is in de loop der jaren is die in het bedrijf gekomen. De jaren voor corona groeide ook 30% per jaar. En procent klinkt leuk, maar in absolute getallen wordt dat steeds groter. Hè? Ja. Ik kan me herinneren dat in de beginjaren hadden we zo tegen Sinterklaas aan, gingen we opeens een extra vloertje in het magazijn leggen, want we groeiden hard. Het jaar daarna gingen we een heel stuk magazijn erbij trekken. En het jaar daarna moesten we een heel magazijn bouwen. En dat was steeds hetzelfde percentage. Dus dat gaat heel hard. Het probleem in die 70% is niet alleen het getal zelf, maar is ook dat het niet zo lineair is. Het ging natuurlijk met enorme vlagen. Op het moment dat je lockdowns krijgt en mensen niet meer naar de winkel kunnen, krijg je een enorme vraag naar je winkel toe. En wat ons toen geholpen heeft, is juist een platform zijn. Want onze eigen logistiek had zijn grenzen. Onze eigen bezorgdiensten, daar hadden we capaciteit mee afgesproken. We kregen wel meer, maar niet alles. Hè. Wij werden net zoals iedereen gekapt op wat PostNL en DHL nog konden bezorgen. Maar onze partners, die waren heel creatief. En die waren altijd weer in staat om zelf wegen te vinden naar onze klanten. En die hebben een heel groot deel van die groei geabsorbeerd.
Maar de helft ongeveer, denk ik, hè? Nee, veel meer dan Veel de meer helft nog? van die groei is bij hen terechtgekomen. Zij groeiden echt aanzienlijk harder dan bol.com, de retailer zelf. En dat heb je ook bewust zo geregisseerd, dat wilden jullie dat ook. was een proces wat al jaren gaande was. Hè. We hebben 2-3 jaar geleden, eigenlijk, dat is een beetje het begin van mijn periode CEO geweest, hebben we gezegd, oké, maar vanaf nu zijn wij eerst een platform. En daar zijn wij zelf ook retailer op, in plaats van dat wij een retailer zijn die anderen op ons platform toelaat. En dat deden we omdat we zagen dat de omzet van die ondernemers veel harder groeide dan die van bol.com. En dat is een goed ding. We kunnen zeggen, het overkomt ons niet. Dat gaan we nu dus ook gewoon begeleiden. Het is niet een streven om te zeggen, in 2024 moet zoveel procent dit zijn en zoveel procent dat zijn. Wat we vooral willen, is een compleet en totaal aanbod voor onze klanten. Wat werkt. En wat we zien, is dat je daar een enorme druk krijgt vanuit het platform. Om daar zit gewoon de meeste dynamiek. Daar zit de creativiteit, daar zit de breedte van het aanbod en de kennis van het product. Dus daar hebben we het op gebouwd. En waar zat nou je knelpunt bij die groei? Nou ja, ik denk dat het knelpunt zeker in de coronatijd zat heel sterk op de fysieke logistiek. Bij ons, bij onze partners uiteindelijk ook en zeker ook in de bezorgdiensten. Dus de kunst was vooral om betrouwbaar te blijven terwijl je enorme pieken ziet. En dat ging dus ook echt om keuzes maken. Dus we hebben heel veel keuzes moeten maken in wat we wel en wat we niet deden. Omdat de vraag was op momenten zo groot dat we het gewoon niet konden leveren. Ik begrijp, jullie zijn nummer 1 klant bij PostNL. Daar hebben veel anderen hebben daar de gevolgen ook van ondervonden, maar zelfs dat was niet genoeg. Nee, en het klopt dat we nummer 1 klant zijn. Hè, en dat zorgt ervoor dat wij hele slimme koppeling hebben met PostNL. En een van onze magazijnen zit op de benedenverdieping zit een sorteercentrum van PostNL, wat de eerste sorteerslag maakt. Dat kan vanuit de schaal uit en is economisch, maar ook logistiek handig, hè, want je slaat een logistieke stap over. Maar het is niet zo dat wij, omdat wij de grootste zijn, ook alle volumes hebben gekregen. PostNL is daar best wel rechtvaardig in geweest. Ik had gewild dat ze het niet deden, maar ze waren er best rechtvaardig in. En hebben gewoon gezegd, ja, je krijgt naar rato, wie je bent, krijg je capaciteit van ons. Omdat zij meer klanten hebben te managen dan alleen bol.com. En ze waarderen ons als klant, maar de volledige afhankelijkheid heeft natuurlijk niet zoveel zin voor ze. En toen je 20 jaar geleden bij Bol begon, hè, je kwam van DocData en nu Ingram Micro. Ja. Kon je je toen voorstellen dat het zo zou worden als het nu is? Nee, totaal niet. Nee, totaal niet. Toen ik bij bol.com begon, was eigenlijk het moment dat de e-commerce bubbel al begon te barsten. Het was 2001. Ik had zelf bij de DocData, wat toen nog een cd-fabriek was, in een soort van spin-off een logistieke operatie opgezet. En we deden logistiek voor e-commerce bedrijven. En eigenlijk ging onze grootste klant, dat was Boxman. Wie kent ze nog? Hè? Een ambitieus Europees initiatief vanuit Zweden. Die gingen failliet. En anderen die stopten ermee. Dus dat was niet het moment dat e-commerce de grote belofte was. De bubbel was gebarsten. Nina Brink had het duim al omhoog gestoken, dus het was al een beetje voorbij. En ik zei tegen mijn vrouw, weet je, als e-commerce echt iets wordt, hè, als het bestaat, en ik denk dat, maar er is heel veel discussie over op dit moment, dan gaat het met dit bedrijf gebeuren. Want ik heb heel veel bedrijven zien langskomen. Echt de meest vreemde ondernemers kwamen bij me langs. En sommigen zeiden, je moet de logistiek gratis doen, want wij worden heel groot. Dat heb ik niet gedaan. Die ondernemers bestaan ook allemaal niet meer. Maar bol.com was anders. En dus ik dacht, als het iets wordt, dan wordt het bol.com. En dan nog heb ik nooit gedacht dat het zo groot zou worden. Ik geloofde echt wel dat mensen online zouden gaan bestellen. We zagen klanten dat doen en we zagen dat ze tevreden waren. Ik geloof ook wel dat we van de boeken en de cd's af konden komen. Maar op het moment dat duidelijk werd dat mensen massaal schoenen online kochten bijvoorbeeld, was dat voor mij ook een verrassing. Dat ik dacht van, ook een soort kantelpunt in mijn hoofd. Als mensen schoenen online kopen, vraag me niet waarom, dan kopen ze alles online. Ja, lange tijd was gedacht dat dat absoluut onmogelijk was. Zijn ook heel vaak als voorbeeld gegeven. Schoenen gaan nooit online. Was voor mij persoonlijk ook een soort van hindernis. Ik snapte speelgoed nog, dat zat daarvoor. Hè, dat had daarvoor die grote stap gemaakt. Ik snapte natuurlijk al die entertainmentproducten, daar zaten we middenin. Maar bij schoenen was het voor mij een soort van kantelpunt. Als dat kan, dan ligt de wereld open. Nou, dat was ook rond 2012. Het moment waarop bol.com besloot, nu gaan we breed. Nu gaan we al die categorieën opengooien. En nu gaan we ook andere retailers op ons platform vragen. Ja, en nu ben je de laatste 4 jaar CEO van bol.com. Draag je de eindverantwoordelijkheid. Wat heeft dat gedaan met je? Hoe heeft dat je veranderd? Welke impact heeft dat gehad op je? Nou, dat heeft best wel... Kijk, toen ik CEO zou worden, ik werd gevraagd door mijn voorganger, tot mijn verbazing eigenlijk. Ik dacht, kan ik dat eigenlijk wel? Hij zei, ja, dat kan je. Oké. Toen dacht ik van, nou, weet je, het is hard werken, maar dat doe ik al. Het gaat waarschijnlijk nog meer tijd vergen. Maar voor de rest is het hetzelfde. En toch is dat niet zo. Als je CEO bent, dan voel je ook wel dat je de verantwoordelijkheid van het bedrijf hebt. Ik heb nooit de illusie, geen moment, dat ik in mijn eentje dat bedrijf aan het runnen ben. Ik geloof ook niet dat mijn directie in het eentje het bedrijf runt. Ik geloof oprecht dat het bedrijf gemaakt wordt, gedragen wordt door 2.500 mensen die bol.com maken. Maar dan nog is er altijd iemand die kan zeggen, ja, met deze keus maken we niet.
Of deze keus maken we wel. Helemaal op het eind, heel soms. En dat ben ik dan. En dat is een verantwoordelijkheid die je wel waarneemt, ja. Ja, dat geloof ik. Je bent er een beter mens door geworden? Een betere manager? Nou, ik heb er wel heel veel van geleerd. En ik denk, door leren word je beter. Dus in die zin denk ik wel dat ik een betere manager geworden ben. Beter dan ik was. Of ik dan hoe goed dat absoluut gezien is, daar wil ik geen uitspraak over doen. Wat doe je zo maar wel beter? beter dan Kun ik je was. een voorbeeld geven? Maar wat ik eigenlijk al wist, en wat je nog veel meer ziet, is dat toen ik nog niet ooit in een directiekamer was geweest, dacht ik dat in directiekamer mensen zaten die allemaal super rationeel waren. Die hadden ongelooflijk veel data en die lieten zich ondersteunen door mensen met heel veel kennis van markten en finance. En daar werden de meest slimme beslissingen op basis van al die data genomen. In de basis is dat waar, maar in werkelijkheid zitten daar mensen. En die mensen hebben allemaal dingen waar ze in geloven, waar ze minder in geloven. Die hebben een relatie met elkaar, die hebben een relatie met de wereld. En de kunst is denk ik om niet de man te zijn die zegt, nou, ik heb alles gezien, ik neem het besluit. Want dat is helemaal niet wat daar speelt. Wat daar speelt is dat je die groep mensen zover brengt, dat zij met elkaar een dynamiek weten te vinden waarop ze teruggaan naar de feiten. En teruggaan naar de redelijkheid en de waarheid die daar ligt. Dat ze hun eigen angsten en onzekerheden en twijfels kunnen uiten. En toch teruggaan naar de feiten. En niet de emotie en het persoonlijk belang gaat spelen. Overigens moet ik de directie van bol.com erop nageven dat ik dat heel weinig gezien heb. Maar dat spel, ik noem dat het orkest laten spelen. Dat is het mooiste wat er is. En dat is volgens mij CEO zijn. En het is niet stoer aan het roer gaan staan en zeggen 3 graden naar links, 3 graden naar rechts. Dat is nergens voor nodig. Er zijn 2.500 mensen in bol.com. Die 2.500 mensen, die praten iedere dag met onze klanten. Die hebben elke dag contacten met onze partners. Die zien alle data tot in de kleinste detail. Die weten waar het radertje in het systeem niet draait. Je moet die mensen in staat stellen om die kennis in te zetten voor het bedrijf. Liefst met een groot gevoel van eigenaarschap. En dan zijn die 9 of 7 mensen in een directiekamer, die zijn vrij nietig ten opzichte van het bedrijf. En het enige wat zij moeten doen, is zorgen dat de organisatie werkt. We moeten het orkest laten spelen. En ik heb me dus meer dirigent gevoeld dan CEO. En een dirigent pakt niet, ja sommigen wel, maar dat is niet regulier, de viool en zegt kijk mij nou eens spelen. Dat is niet hoe het gaat. We komen straks misschien nog even op terug, maar ik wil het graag met je hebben over de platformeconomie en de gevolgen daarvan. Want de marktplaatsen, de platforms nemen natuurlijk enorm in omvang en in aantal toe. Ontzettend veel bedrijven uit de fysieke wereld spreken over platformisering. Door de online transparantie zien zij ook dat de marge van de verkoop van fysiek product omlaag gaat. Dus het leeft overal. Maar de grote platforms die hebben natuurlijk enorm veel kritiekpunten de laatste tijd. En ik wilde graag een aantal met je doornemen, want ook bol.com blijft het niet bespaard. In de media zeker niet. En ten eerste, die platformisering die gaat hand in hand met de gig-economie. Je ziet dat mensen steeds minder vaak vaste contracten krijgen. Worden ingehuurd als freelancers, een beetje als ZZP'ers behandeld, terwijl ze dat eigenlijk niet zijn. En horen pas kort van tevoren wanneer ze kunnen werken, hoeveel uren. Hebben soms zelfs moeite om een living wage bij elkaar te krijgen. En ja, daar zit gewoon heel veel kritiek. Als dat zo is, natuurlijk zeer terecht. Hoe kijk jij daarnaar? Nou, ik denk dat de koppeling die je maakt is niet helemaal terecht een koppeling. Omdat het woord platform wordt veel te breed ingezet. En dat komt omdat, het is een populair woord en je bent wel cool als ondernemer als je zegt dat je een platform hebt. En investeerders denken, hey, platform, vast meer geld waard dan iets gewoons. Dus het woord wordt overal op gezet. En er zijn echt heel veel verschillende dingen die je platform kunt noemen, maar die niet hetzelfde zijn. En er zijn inderdaad platforms die vooral in de bezorgingachtige sfeer zitten, die gig-economie inzetten. Maar dat geldt zeker niet voor alle platforms. Maar distributiecentra toch ook? Nee, in distributiecentra wat mij betreft is dat niet per se waar. Het is niet zo dat wij mensen betalen voor een handeling en dan zeggen, we zien wel voor hoeveel handelingen je gaat krijgen. Dat is de gig-economie. Je bent allemaal ondernemer. Mensen die in onze warehouses werken en die werken formeel niet voor bol.com, we hebben dat uitbesteed. Juist omdat die zorg voor mensen, dat moet je aan een directietafel doen. En wij zouden er te weinig tijd aan besteden, dus daarom besteed je dat uit. Maar die mensen die zitten niet in de gig-economie. Die hebben gewoon een arbeidscontract. Die hebben daar gewoon uren op staan. Daar zit flexibiliteit in. Oproepcontracten bijvoorbeeld. Sorry? Oproepcontracten toch ook? Nou, er zitten contracten bij met een minimum aantal uren waarbij mensen meer uren krijgen. Maar we streven er wel naar, of tenminste Ingram die dat doet. En we werken tegenwoordig met andere bedrijven. Die streven er toch ook wel naar om steeds meer een vaste kern van medewerkers te krijgen. Want die zorg voor die medewerkers is wel belangrijk. En wat ik jammer vind, en daarom is het goed dat je de vraag stelt, is dat de indruk wordt gewekt dat een mechanisme is wat wij in het leven hebben geroepen. Dat een bedrijf als bol.com, omdat het woord platform eraan kleeft,
inherent dan ook meteen kiest voor het zo flexibel en zo goedkoop mogelijk inzetten van mensen. Maar dat is absoluut niet wat we willen en het werkt ook niet eens. Ik voel een enorme verantwoordelijkheid. Dat is ook heel persoonlijk, moet ik eerlijk zeggen. Dat heeft ook met mijn achtergrond te maken. Ik ga er allemaal niet over uitweiden, maar dat is wel waar. Ik vind het ongelooflijk belangrijk dat we respect hebben voor die mensen die dat werk doen. Dat die mensen ook een gewone baan hebben waar voldoende zekerheid aan zit. En daar zit een seizoenswerk bij. Een seizoenswerk heeft zo zijn eigen karakter, maar ook in seizoenswerk kun je afspraken maken met elkaar. En dat gaat niet altijd perfect. We hebben heel veel moeten leren. De afgelopen jaren bijvoorbeeld geleerd dat met name planning heel erg belangrijk is. Dat je zoveel mogelijk duidelijkheid en zekerheid geeft in die planning. Maar het gaat wel met respect en het gaat wel met respect voor de rol. En wat ik vreemd vind is dat aan het platform wordt meteen gekoppeld misbruik van mensen. Waarom? Er zijn ook meer magazijnen die werken voor gewone retail of magazijnen die werken voor hele andere soorten diensten en dan koppelen we dat niet en dan gebeurt hetzelfde werk met dezelfde mensen. En wat ik er echt jammer aan vind, is dat het uiteindelijk leidt tot een soort van denigrerende blik op wat er in die warehouses gebeurt. En dat is jammer. Want in die warehouses werken mensen die ook ergens in geloven. Die ook met passie voor dat werk aan de gang zijn op alle niveaus. En die warehouses brengen ook werk op alle niveaus. Als je naar Ingram kijkt in Waalwijk, die werken heel veel met baanbrekers. Dat is een bedrijf uit de gemeente wat werk doet voor mensen met afstand tot de arbeidsmarkt. En ik ken de getallen niet meer, maar het zijn er tientallen, zo niet honderden, die ingezet worden in die magazijnen. Omdat je op alle niveaus werk kunt vinden, voor alle soorten achtergronden. Want er zitten ook academici, er zitten ook hbo'ers die daar zitten, die gewoon management of planning of IT doen. Dus het is gewoon een heel breed bedrijf wat daar draait. Waar mensen met heel veel passie naartoe gaan en ook met liefde aan het werk zijn. En dat verwoordt dan in de pers tot een soort karikatuur van een donker hok waar slavendrijvers aan het lopen zijn. En mensen die zijn een soort slachtoffer van hun eigen bestaan. Maar die mensen zijn geen slachtoffer van hun eigen bestaan. Die kiezen daarvoor. En die kiezen daarvoor omdat het werkt. Want ook in deze economie, op elk niveau en gelukkig ook op dat niveau, kunnen mensen met hun voeten stemmen. En ze komen niet meer. En ze hebben groot gelijk als het niet werkt. En wat je zegt over met name die distributieondernemingen, hè? Denk je dat daar de wal het schip misschien keert? Ja, ik denk dat de arbeidsmarkt het schip gaat keren. Zo simpel is het. We zien de druk op de arbeidsmarkt. Proberen chauffeurs te krijgen, om het maar eens wat te noemen. We dachten altijd, we hebben intern wel eens een discussie gehad over de war on talent. En we hebben dat 3 jaar geleden al de slide veranderd in de war on people. Want het gaat niet alleen om wat wij dan talent noemen. Overigens, een vrachtwagenchauffeur moet ook talent hebben voor zijn vak. Laten we daar ook even respect hebben. Maar het is de war on people en dat is goed. Want als er druk komt op die arbeidsmarkt, dan gaat er wel het schip keren en dan gaan die mensen zelf kiezen waar ze willen werken. En we zien dat ook, hè? Want de arbeidskrachten uit Oost-Europa, nou die hebben we ook. En in het seizoen ben je daarop aangewezen. We werken van binnen naar buiten, proberen echt eerst Waalwijk en omgeving, maar je komt op Oost-Europa uit. Je denkt toch niet dat die mensen... Het beeld wordt wel eens geschetst dat die mensen met een soort van geblindeerde bus worden afgehaald, tegen hun wil in en dan worden gedumpt in Waalwijk en daar moeten ze het dan maar oplossen. Dat is niet hoe het gaat. Die mensen die zijn online en die wisselen informatie uit over waar je kunt werken in Nederland. En die vinden daar Ingram en die vinden daar andere bedrijven en die kiezen zelf waar ze willen gaan werken. Dan komen ze naar Nederland en dan is er wel een zorgplicht. Laat dat duidelijk zijn. Want als ze daar eenmaal zijn, dan moet er geregeld zijn dat een goede huisvesting is. Dus het is niet dat maar ik vind het idee dat zij totaal slachtoffer zijn van hun bestaan. Je moet eens met die mensen praten. Weet je, als je met die mensen praat, dan heb je hele ondernemende mensen voor je. Want ze gaan ervoor. Zij zitten daar, zij vertrekken uit Polen of uit Roemenië of waar ze vandaan komen voor langere tijd in het seizoen naar Nederland, omdat ze hun bestaan willen verbeteren. Die mensen hebben een hele ondernemende inborst en die willen ook graag werken. Die vragen altijd om meer uren. En die zijn dus geen slachtoffer. Er zijn natuurlijk verhalen over de onmenselijke arbeidsomstandigheden in distributiecentra. En die komen natuurlijk van Amazon. Ja. Amazon zegt zelf, wij betalen meer dan het minimumloon. Ja. Maar het idee dat je dus in die gigantische magazijnen eigenlijk niet genoeg tijd hebt voor persoonlijke verzorging. Dat je eigenlijk als werknemer een testcase bent voor robotisering. Dat slaat natuurlijk over op bol.com. Dus ook over Bol hoor je die berichten. Ja, en dat is een beetje jammer, want dat zien we vaak gebeuren. Iets wat gesignaleerd wordt bij Amazon. Dan gaat een Nederlandse journalist denken van oké, Amazon, dan moet er bij bol.com gekeken, zal het dan ook wel zijn. Ja, en dan komt er ook een verhaal in de media dat het bij Bol ook zo is. Ja. En als je dat verhaal, er is een paar jaar geleden best een goed verhaal over geschreven. Ik heb het stuk meerdere keren gelezen, ik heb de journalist ook gesproken. Als je daarin kijkt, wat hij niet vindt... en dat zijn dan
de verwijt aan andere bedrijven. Hij gaat op zoek naar targets die hij opgelegd heeft. Hij vindt ze niet. Hij vindt dat er elke ochtend tegen hem verteld wordt, dit is jullie piekproductiviteit. Maar hij merkt dat niemand hem daarop aandringt om die productiviteit te halen. Hij krijgt aanvankelijk ook werk wat op zijn niveau is ingezet. Hij zit op de retourenafdeling. Maar omdat hij zelf per se wil zien waar het zware werk is, wil hij per se op een afdeling komen waar zwaarder werk gedaan wordt. En omdat hij het vraagt, gaat hij erheen. Anders hadden ze me niet eens neergezet. Want daar moet je mensen neerzetten die dat werk past en die dat geschikt vinden. En ook daar vindt hij geen mensen die zich als slachtoffer voelen of gedragen. Terwijl hij gewoon alle toegang heeft gehad tot al die mensen. Hij heeft wel problemen gevonden. En die problemen hebben we ook aangepakt. Een van de problemen die hij zag, ik heb dat net genoemd, is dat die planning, die was gewoon niet goed genoeg. Dus mensen wisten niet duidelijk genoeg wanneer er iets van hen verwacht werd. Er worden vaak extra uren afgeroepen in die seizoensperiode. Dan moet je wel ook zeker weten wanneer dat is. Dus dat hele proces van planning is ook op de helling gegaan. Oké. En ja, over retouren, je noemde het al, hè? Het grote aantal retouren, milieubelasting die dat met zich meebrengt, dat is niet per se veroorzaakt door de grote platforms, maar de verhalen over het vernietigen van spullen, verbranden van retouren. Hoe kijk je daarnaar? Ja, kijk, retouren horen bij e-commerce, dat is een feit. Dus dat kun je niet ontkennen. Dat heeft impact. Het hangt er wel een beetje vanaf van wat je verkoopt. Hè. Bij kleding is dat echt veel hoger dan bijvoorbeeld bij boeken. Ja. Dus ons retourpercentage, omdat wij maar heel weinig kleding nog doen naar Rato, ligt echt wel aanzienlijk lager. Nou, er zijn een paar dingen eraan. Even voor de duidelijkheid, wij hebben nog nooit spullen verbrand of weggegooid. Wat wij weggooien zijn producten die gewoon echt niet meer kunnen. Hè. Als je babyvoeding verkoopt en de verpakking is aangetast, ja, dat ga je ook in de supermarkt. Als daar een potje kapot valt, ga je het ook niet terug in trek zetten. Klopt. Maar van alle andere producten hebben we een complex systeem inmiddels. Dat is een behoorlijk grote operatie geworden. Waarbij we die producten echt in verschillende stromen brengen. De belangrijkste stroom die we het liefst hebben is de stroom. Het kan gewoon weer in het warehouse. Want het is nog bruikbaar en kan als nieuw verkocht worden. Daar moet je kritisch op zijn, want klanten verwachten nieuw. Het moet ook echt nieuw zijn. De tweede stroom is, het kan als nieuw verkocht worden, maar niet helemaal. Want de verpakking is echt beschadigd of er zit misschien een crash op het product. Die verkopen we ook op onze website. Dat doen we via een club die daar grading op toepast. Dan zie je op de website wat je krijgt. De derde stroom is, het is eigenlijk nog bruikbaar, maar het is niet meer een crashje. Hier moet je echt wel, dit moet je willen kopen. Dat doen wij niet, dat gaat naar opkopers. Die kopen dat. En je hebt natuurlijk nog stromen van spullen die gewoon teruggaan naar fabrikant, omdat je daar retourrecht op hebt of omdat er een reparatie gepleegd moet worden. En wat je dus overhoudt is bijna nagenoeg niets wat je vernietigt. Want het is economisch ook niet aantrekkelijk om het te vernietigen. En waar het verbranden vandaan komt, heeft volgens mij te maken met het eigenaarschap van die producten niet ligt bij degene die de logistiek doet en die wil de logistiek goedkoop oplossen. Maar we hebben echt, ja, Scout nog nooit producten weggegooid waar je nog maar iets mee kon doen. En nogmaals, de producten, want er gaan producten wel weg, die zijn ook echt volledig onbruikbaar. En die zouden ook in de gewone retail vernietigd worden. En misschien willen leveranciers dus soms zelf niet terug hebben, hè, die producten. Ja, maar dan als een leverancier niet terug wil, kan ik het verkopen. Ja, oké. En vind je dat klanten eigenlijk zouden moeten betalen voor retouren? Hoe kijk je daarnaar? Nee, ja, dit is een veel voorkomend verhaal. En dat gaat ervan uit dat klanten kwade willen hebben. De grap is dat bol.com is best wel groot geworden. En een van de belangrijkste redenen waarom bol.com zo groot geworden is, omdat wij altijd hebben gezegd dat je klanten moet kunnen vertrouwen. En dat is ook de werkelijkheid. Want als je dat doet, dan ben je succesvoller als je weer met wantrouwen naar je klanten kijkt. Dus ik ga ervan uit dat de meeste mensen zijn zoals jij en ik. Die willen gewoon het beste voor de wereld en ook voor zichzelf. En die gaan echt niet lopen rommelen met een retourensysteem. Dus dat er overmatig veel fraude is niet waar. Je moet daar wel alert op zijn, want het komt wel voor. Maar dat drijft niet per se de retouren. Dat is één. Het tweede is dat de retouren zijn een probleem niet alleen voor bol.com, maar juist ook voor onze klanten. En als je klantfocus hebt, en dat hebben we, moet je dus continu afvragen, hoe maak ik het makkelijker voor mijn klanten? Dus we doen heel veel analyse op waarom dingen retour komen. Ja, je moet een retourinreden invullen bij bol.com en dan denk je, nou ja, ik zet maar een kruisje, want anders nemen ze hem niet retour. Maar dat is helemaal niet waar. Als je zegt andere reden en je vult niks in, mag je hem ook retour sturen. Je zet dat kruisje omdat onze database op zoek gaat naar die kruisjes en zegt van wacht even, dit product heeft al heel vaak als reden te groot of te klein of andere kleur dan ik verwacht had. En dat gaat terug naar de mensen die content aan het beheren zijn. En daarmee optimaliseren we of voor dit product de site, of je maakt hem groter en zegt van wacht even, bij dit type producten is dit niet duidelijk. En dan kom je erbij dat we voor bepaalde producten steeds vaker een potlood of een cd'tje ernaast leggen, zodat je de maat ziet. Hè. Dat is een van die oplossingen die we kiezen. Of dat we op de site nog iets anders met kleuren omgaan. Dus retouren moet je vooral
aan de voorkant aanpakken. Zorgen dat klanten echt weten wat ze krijgen. En dan kun je, en dat is ook meetbaar, significante impact op retouren hebben. Moet je retouren betaald maken? Nee. Omdat het is een deel van je bedrijfsmodel. Net zoals als ik naar de winkel ga en ik kom daar binnen, dan gaat de deur vanzelf open. Het is daar warm en het licht brandt. Dan kun je zeggen, nou, die deur die de hele dag open gaat en die verwarming, dat kost een hele hoop geld. We zetten de verwarming uit, dat is beter voor het milieu. Dan moet iedereen maar een dikke jas aan doen, maar geen winkel die het bedenkt. En ik ga dus niet het winkelen bij bol.com onaangenaam maken, omdat je, als je het risico loopt dat je het verkeerde bestelt, wat ook zeker ons probleem kan zijn, omdat wij het niet goed verteld hebben, dan hoef je daar niet voor te betalen. Dat is overigens ook een wettelijk recht dat je dingen retour moet sturen. Dus ik moet me afvragen of ik het mag vragen. Oké. En nou gaat Bol naar de 5 miljard omzet toe. Onvoorstelbaar voor Nederlandse begrippen in elk geval. Enorme omzet. Hoe ver moet je doorgroeien? Hè? En hoe ga je dat doen? Gaan jullie het aantal categorieën in het assortiment uitbreiden naar meer landen? Bijvoorbeeld die ongelooflijke, verrukkelijke, kleurrijke uitziende macarons die we hier op tafel hebben. Super fel gekleurd. Maar die kan ik nog niet bij jullie kopen. Hè? Maar welke beweging ga je? Want ik denk dat je toch een groeistrategie nodig hebt. Ook omdat je natuurlijk met enorme concurrentie zit van platforms als Amazon en Alibaba. Kun je daar iets... Ja, kijk, groei aan zich is nooit, dat klinkt heel raar, is nooit een doel geweest. En als je terugkijkt naar bol.com, dan ga ik niet zo roemen. Ik vind het mooi dat we succesvol zijn, hè? Want daar doe je het wel voor. Maar groei aan zich, het getal groei, vind ik niet wat de waarde is. En toch moet je groeien om succesvol te blijven. En dat komt omdat als je kijkt naar wat onze klanten van ons verwachten en wat wij bieden, dan kunnen we meer bieden. En als we het niet doen, ja, dan laten we iets op de tafel liggen en dan gaan ze dat ergens anders halen. Dus dat is de allerbelangrijkste wat je doet. Maar als je al die vragen gaat invullen, ja verdomd, dan ga je groeien. Dus dat is echt waar het vandaan komt. Dus we zien dat wij nu in de categorieën die we bieden, we hebben miljoenen producten. Ik moet altijd 3 keer, want het getal fluctueert. Volgens mij is het 30 miljoen nu. Maar er zitten altijd nog wel kolommen binnen de categorieën en naast de categorieën die we nog niet invullen. Kun je wat voorbeelden geven daarvan? Ja, dat kan zelfs binnen speelgoed nog een kolom zijn van specifiek, weet ik veel, radiografisch bestuurbare dingen waar we nog niet perfect ingevuld zijn. Dus je kunt altijd binnen je categorieën perfectioneren. En dat doen we dus ook. Je kunt ook nog categorieën toevoegen, alhoewel we daar wel een beetje aan de grenzen komen van wat we allemaal kunnen verkopen als bol.com. Het laatste was bijvoorbeeld autoparts, die hadden we nog niet. Dus die kun je er nog bij doen. En daarnaast is het zo dat je altijd nog beter het werk voor je klanten kunt doen. En dan zie je ook dat je groeit. Dus de groeifactoren zijn 1, en dat is de allerbelangrijkste. Mensen kopen nog steeds meer online. Dat vergeten we, maar dat gaat gewoon door. Hè? En die groei die zat zo tussen de 10 en 15% voor corona. Corona heeft denk ik 2 jaar van die groei naar voren getrokken. 2 jaar maar. Ja, ik denk dat het niet veel meer dan 2 jaar zal blijken te zijn. Hè? Maar 2 jaar is best veel. Ja, 2 jaar erbovenop is veel. En daarna denk ik dat we nog steeds 10 tot 15%, misschien meer aan de richting van de 10 dan de 15 wat we historisch hadden. En dat gaat nog jaren door. Elke prognose van ons en van buiten ons bedrijf, die laat dat zien. Dus dat is de eerste kans van groei. De tweede kans van groei is, ja, mensen zoeken nog steeds dingen bij bol.com die ze niet vinden. En als ik ze aanbied, dan groei ik. Met als doel, niet per se om die groei te pakken, dat is bijna een bonus, maar als doel om die complete winkel te zijn. Want ik wil dat klanten altijd voor ons kiezen. Dat vind ik het belangrijkste. En de derde is, als je het nog aangenamer maakt voor je klanten, dan kiezen ze nog makkelijker voor bol.com. Dat zien we ook. Hè. Alles wat we gedaan hebben op het gebied van service, van content, van nog gemakkelijker door die winkel heen gaan. Elke keer leidt dat weer tot meer klanten die voor bol.com kiezen. En Amazon zette in het verleden zeker de standaard voor de dienstverlening van bol.com. Is dat nog steeds zo? Ja, ik denk dat Amazon de standaard heeft gezet in Amerika en waarschijnlijk ook in Duitsland en Engeland. In Nederland hebben we toch echt onze eigen koers gevaren. Maar je hebt toch wel goed opgelet wat Amazon deed? Nou ja, als je in dit vak zit, kijk je naar het hele vak. En daar zit Amazon ook. Maar er waren veel meer partijen als Amazon waar je dan naar kijkt. En het is echt waar dat ik op een gegeven moment het boek van Amazon heb gelezen. En ik las hun reis. En er zaten beslismomenten in dat ik dacht, verdomd, die beslissing hebben we ook genomen. Maar die hadden we echt zelfstandig genomen. Misschien hadden we wel naar Amazon moeten kijken op dat moment. Hadden we hem 3 jaar eerder genomen, want dat zal wel zo. Dus het is niet, je komt als je op zoek gaat naar de waarheid van wat wil je klant, kom je natuurlijk langs dezelfde stations, kom je dezelfde ideeën tegen. En ik zal niet ontkennen dat je altijd kijkt naar wat doen anderen. En dat is niet alleen Amazon. We hebben ook een reis naar China gemaakt met de directie voor corona. Dat moet 1,5 jaar geleden zijn. Wat werkt daar dan? Dat is een hele andere wereld. En natuurlijk ga je dan kijken. En dan kijk je naar die Chinese platformen, hoe die het doen. Wat is daar een beste voorbeeld voor Bol?
Nou, ik weet niet of we daar concreet voorbeelden voor bol.com hebben gevonden, omdat ik niet altijd weet om het zich vertaalt naar Nederland. Ik vond Hemma een heel interessant concept, hè, dat vanuit de winkels food retail beleveren. Ik denk dat het niet iets voor bol.com is, maar voor Ahold Delhaize is dat toch wel ook weer een inspiratiebron. Ik vond de WeChat-achtergrond heel interessant, waarbij influencers heel erg werken. En wat me intrigeerde, en ik vind dat eigenlijk geen kans, maar eerder een bedreiging voor de wereld, heel grootmakend dan toch, is dat je daar een app hebt waarin je met elkaar chat. Maar waar eigenlijk alles, omdat je WhatsApp is wel de app die we heel vaak openen tegenwoordig. Ja, WeChat bedoel je. Ja, WeChat. Ja. Maar dus voor ons is dat WhatsApp. Maar hun WhatsApp heeft allerlei apps erin zitten. Waardoor je ook heel snel daarmee kunt winkelen en betalen natuurlijk. Hè. Dus alles wat je vaak doet zit in die app. En dat begint met chatten en betalen, want dat snap je nog. Dus het begint met communiceren en te handelen. En daarna doe je er influencing in. Dus laat je influencen. En daarna doe je er trade in. En wat je dus doet, je vangt mensen als het ware in je app. Dat is een fantastisch concept. Dat gaat bol.com niet voor elkaar krijgen. Daar hebben wij de schaal en de mensen en het geld niet voor. Ik moet er gewoon heel eerlijk in zijn. Maar het is best wel eng als dit op wereldschaal gaat gebeuren. Want dan zul je zien dat er maar 1 of 2 spelers zijn die het kunnen. En die trekken werkelijk de totale populatie naar zich toe. En dat is een versmalling van platformen die ik best wel spannend vind. Ja, dan krijg je zo'n ecosysteem waarin je zit. En Amazon probeert dat natuurlijk ook, hè? En veel andere grote partijen kijk, ook. Amazon, Facebook, Google, die doen dat. En dan krijg je wat de politiek poortwachters noemt. Ja. En dat zijn ze natuurlijk ook. Zij zijn dan de toegang tot de wereld geworden. Als het internet de wereld is, dan zijn zij degene waar je altijd langs gaat om daar te komen. En dat is best wel een spannende positie. Maar ook diensten die logisch lijken, hè? Zoals financiële services, maar ook die streaming services. Dat zijn allemaal dingen die Bol niet of nauwelijks aanbiedt. Hoe essentieel is het dat je dat gaat doen? Ik bedoel, kun je overleven zonder? Ja, wij denken natuurlijk van wel. Ja, maar waar zit dat dan? Waar zit hem dat dan in? Ik denk dat je gewoon heel zuiver moet blijven in waar je waarde creëert voor je klanten. En door een hele duidelijke focus te hebben op wie wij zijn voor onze klanten. En wie wij zijn is gewoon een hele complete winkel die dichtbij is, die het gemakkelijk maakt voor je. En die er altijd is om daar te helpen. En ik denk de human touch van bol.com... Daar zijn hele mooie boeken over geschreven, Where Human Meets Digital. Daar geloof ik heel erg in, dat als je in staat bent om een goede koppeling te maken waar het menselijk is en waar het digitaal is, dan kun je daar onderscheiden, juist ook als lokale partij. Maar de anderen doen dat dan onvoldoende, zeg je? Ik denk dat daar ruimte is, ja. En ik denk dat wij dat kunnen doen. En ik denk dat we dat ook kunnen doen omdat wij ervoor kiezen om ons platform op te bouwen met inmiddels meer dan 40.000 lokale ondernemers. Het is vrijwel alleen ondernemers uit Nederland en België. En waarom? Omdat die ook dichtbij zijn. En omdat die ook die markt begrijpen. En omdat we het geluk hebben dat, zeker in Nederland, in België denk ik iets meer aan opkomst, er een ongelooflijk volwassen markt staat. Wij hebben gewoon een hele volwassen online markt in Nederland. Maar eigen merken passen toch in zo'n strategie? Ja, en dat is precies waar wij dus de grens trekken. En dat is een hele bewuste keus. Omdat, wat is je doel? Is je doel het grootste van de wereld worden? Of is je doel om altijd er te zijn voor je klanten en je partners? Nou, ik geloof in die laatste. Ik geloof dat dat het langste duurt. Ik geloof een hele agressieve rush naar groei of winstmaximalisatie. Dat kan, maar dat is voor mij geen lange termijnvisie. En Simon Sinek heeft een prachtig boek geschreven, The Infinite Game. En wat is je Infinite Game? Het Infinite Game is dat je daar kunt zijn op een manier die waarde toevoegt en er altijd zijn voor je klanten, er altijd zijn voor je partners. Maar dan moet je ook betrouwbaar zijn. Dan moet je voor je klanten altijd klaarstaan, ook als het fout gaat. Dan moet je het oplossen. En dan moet je voor je partners altijd een gelijkwaardige partner zijn. En op het moment dat je white label producten gaat voeren, ben je geen gelijkwaardige partner. Dan gebruik je daadwerkelijk alles wat je ziet en wat je leert van het aanbod van je partners, om daar zelf een winstmaximalisatie op te zetten. Dat wordt van Trout en daar hebben ze groot gelijk in. Maar heel veel retailers doen dat, hè? En die retailers doen het. En als zij op ons platform zitten en zij willen hun white label producten op het platform zetten, graag. Want white label products zijn super interessant voor onze klanten. Maar wij als bol.com, als wij white label products gaan voeren, dan komen we in het domein waar wij onze partners willen laten shinen. En die kans moeten ze krijgen. Wij moeten zorgen dat zij ons blijven vertrouwen. En dat is een hele klus. Want terecht blijven mensen denken, ja, dat bol.com, ik verkoop daar. Maar als ze het geld mee kunnen verdienen, doen ze het zelf. Nou, dat doen we niet. En een van de ultieme bewijzen die we daar in ieder geval kunnen neerleggen, is dat we nooit white label gaan verkopen. Denk je dat je meer integratie met de winkels van Albert Heijn nodig hebt, of misschien ook van de andere formules van Albert Heijn,
om die strategie waar te maken? Nodig is is een moeilijk punt. Maar waarde creëren voor je klanten daarmee, absoluut. Ik denk dat er voor klanten een heel veel waarde zou kunnen zitten als je Albert Heijn en Bol.com dichter bij elkaar brengt. Waarom gebeurt dat niet? Of lijkt het of dat niet gebeurt? Dat gebeurt wel, alleen het zou zeker sneller kunnen, dat ben ik met je eens. Hè. En aan de achterkant leren we heel veel van elkaar. En de buying kant, weet je, dat werkt. En de logistieke kant. Onze magazijnen zijn gebouwd met ook wel veel kennis van Ahold Delhaize, van Albert Heijn, moet je echt zeggen. Aan de marketingkant hebben we voorlopig nog wel heel erg onze eigen route te volgen. Je kunt niet alles tegelijk doen, maar je ziet wel dat we steeds meer met elkaar in gesprek zijn over hoe kun je klanten aan elkaar verbinden. En toen we in België live gingen in Wallonië, toen hebben we enorm geholpen door Delhaize, die gewoon ons geholpen hebben om die markt te bereiken, maar ook om de Franstalige Belgen te begrijpen en die ons in campagnes hebben gesteund. En op die manier kun je daarin samengaan. Met onze afvalpunten komen we fysiek bij elkaar. En ik denk dat er meer mogelijkheden zijn, en die zijn we ook echt aan het onderzoeken, waarop je op een logische manier die voor de klant werkt, want geforceerd werkt niks. Hè. Je kunt alles van binnen naar buiten bedenken. Je moet denken, waar is er nou waarde voor de klant? En helpt het als Bol ook vertegenwoordigd zou zijn rechtstreeks in de raad van bestuur? Want nu zijn jullie natuurlijk een van de formules. Nee, maar ik denk niet dat het een verschil maakt, want Albert Heijn is ook een van de formules. Kijk, de kracht van Ahold Delhaize is echt, en dat is niet het beste voor de samenwerking, maar het is wel het succes van Ahold Delhaize. Ahold Delhaize zegt, wij zijn een verzameling van great local brands. Sorry, er is geen Nederlands woord voor. Grote lokale merken, zullen we dat maar zeggen. En dat doen ze omdat zij een conglomeraat zijn van van oudsher familiebedrijven. Albert Heijn is dat. Of bedrijven met een hele eigen cultuur als Bol.com. En zij begrijpen, en dat is echt het succes van Bol.com geweest. Hè, dus dat die samenwerking dan op zich laat wachten, is ook het succes van Bol.com. Zij begrijpen dat de cultuur, de way of working van die bedrijven, dat die ongelooflijk veel waarde heeft. En als je daar een soort van patroon van mal op gaat leggen, van zo zijn onze manieren, dan maak je het ook weer stuk. Oké. Dus al met al ben je gelukkig met hoe het nu gaat, maar er mag wel wat versnelling in zitten. Het mag altijd sneller, ja. En ja, ik zie zelf ook enorme voordelen juist van die integratie. Je ziet dat Walmart het heel goed doet, juist door de fysieke winkels. Ja. Het is natuurlijk een van de weinige ondernemingen die zowel online... Het was voor Walmart ook geen gemakkelijke reis. En ze hebben ook veel moeten leren in die reis. En ze staan nog maar aan het begin, hè, want hun groeicijfers zijn spectaculair. Maar hun food sales, vergeleken met de food sales van Amazon, ja, als je twee cirkeltjes naast elkaar zet, is de ene een cirkel, de andere is een punt. Ja, het is duidelijk. En je refereerde er al even naar, hè? Zo'n enorme app en ecosysteem dat als het ware een lock-in vormt. Even over de politiek. Hè? Er is natuurlijk heel veel discussie over. Moet je reguleren? Moet je die grote techpartijen opsplitsen? Hoe ga je daarmee om? Is er een level playing field? Wat zijn jouw gedachten daarover en hoe speelt Bol daarin mee? Nou, ik weet niet of Bol daarin meespeelt. Wij moeten vooral onze eigen weg kiezen in die wereld die bestaat. Als je het mij vraagt als misschien privépersoon, dan denk ik dat het wel degelijk zo is dat er vanuit schaal situaties kunnen ontstaan die we historisch niet gezien hebben en die een ander soort van monopolie aan het vormen zijn. En daar moeten we wel alert op zijn. Hè? Het is gewoon waar dat er gewoon blijkbaar maar plaats is voor één partij waar het zoeken start. Er waren er meerdere en er is er één overgebleven. Dan kun je zeggen, ja, maar er kunnen ook anderen, maar dat werkt nu niet meer. Omdat, hoe kom je bij een nieuwe zoekmachine anders dan via de zoekmachine? Weet je, en die zoekmachine heeft enorm zijn vingers in alles wat je hebt. Als je een browser installeert, als je een tv koopt, als je een telefoon koopt, hij zit er altijd al in. Hè? Dus de mate waarin je altijd weer bij die zoekmachine komt is heel hoog. Die zoekmachine die wordt steeds meer gebruikt om elke vraag te beantwoorden en om elke dienst te vinden. En als jij de plaats bent waar je elke dienst kan vinden, is het dan fair dat je ook zelf die dienst gaat aanbieden. Ja, en natuurlijk de advertenties als verdienmodel. Hè? Want er is natuurlijk veel concurrentie tussen zoekmachines, maar de advertentieinkomsten zitten bij Google, bij Facebook en ook een beetje bij Amazon. Ja, en ik vind op zich dat er niks mis mee is dat die bedrijven advertentie als verdienmodel hebben. Maar als adverteren doorverwijzen je businessmodel is en je gaat vervolgens op de stoel zitten van degene naar wie je doorverwijst, dan wordt het wel heel vervelend. En daar kun je gaan zitten, omdat jij die toegang tot die klanten gratis hebt. En wij, gebruikers van Google, moeten dat allemaal betalen. Dus je hebt een enorme voorsprong en je kunt het verkeer omleiden naar je eigen dienst en daarmee concurreren met degene die vanaf nul volume moeten opbouwen om de schaal, want het zijn natuurlijk allemaal diensten die schaalbaar zijn die ze bieden. Hè. Het is ticketverkoop, het is muziek, het is video, allemaal die diensten met een ultieme schaalbaarheid. 1 keer bouwen en 1 miljard keer gebruiken, letterlijk 1 miljard keer gebruiken. En video is ook een prachtig voorbeeld, een hele dure productie, maar je kunt het wel 1 miljard keer laten bekijken.
En die diensten van schaal kun je alleen maar verkopen als je eerst een enorme customer base opbouwt. En als iemand de customer base, het contact tot de klanten monopoliseert hij daarmee de markt. En dat hebben mededingingsautoriteiten nog niet helemaal door. Die denken als er meer aanbieders zijn, is er geen monopolie. Maar er is een monopolie en dat speelt zich niet zo af in dat je de enige aanbieder bent, maar dat je de enige bent in de breinpositie van mensen in de wereld. En dat ontstaat. Dat netwerk, dat los je niet op met opsplitsen, hoor ik jou eigenlijk tussen de regels zeggen. Ik denk dat wat je in ieder geval voor moet zorgen is dat iemand die poortwachter is en dus toegang verleent tot de diensten, dat hij ook zuiver blijft bij het hebben van die diensten. Want als hij vervolgens ook de diensten gaat verlenen, dan is er straks nog maar één bank. Dat is de Google Bank. Dan is er nog maar één ticketdienst. Dat is de Google Ticketdienst. Maar die Digital Service Act en die Digital Market Act, hè, wat in Europa dan ontwikkeld is, is dat voldoende? Nou, ik denk wel dat hij goede kant op kijkt. Er wordt gekeken naar die poortwachtersfunctie. Heeft Bol zo'n poortwachtersfunctie of heel duidelijk niet? Nou, ik vind dat we die niet hebben omdat wij zuiver blijven bij het verkopen van producten. Wij hebben één hele simpele dienst. En dat is bij bol.com koop je fysieke producten. En ik wil daar ook zuiver in zijn. Heel eerlijk, ik heb ook niet het kapitaal om er een videodienst naast te zetten. Maar daarmee ben ik er ook wel zuiver in. De klanten die bij bol.com herkennen als een beginpunt van winkelen, die zien het alleen als een beginpunt van winkelen. En daarmee concurreer ik nog steeds met andere mensen die willen winkelen. Ja, je zei net, de politiek heeft het toch niet helemaal goed door. Dus die twee acts, doen die het werk? Ja, ik denk dat die wel de goede kant op gaan. De vraag is alleen tot welke diepte worden die dan uitgediept. Dat weten we allemaal nog niet. En hoe snel gaat het dan? Want ja, laten we eerlijk zijn, als je de opkomst kijkt naar van bijvoorbeeld WhatsApp, hoe lang heeft het geduurd voor Instagram groot werd? Hoe lang heeft de politiek nodig om een wet te maken? Die wet die gaat veel langzamer dan dat Instagram van twee gebruikers naar 1 miljard gaat. Ja, je ziet ook in de Verenigde Staten lawsuits, rechtszaken over Facebook, die dus inderdaad Instagram en Messenger koopt. En ja, dan verliezen degene die zo'n procedure aanspannen, omdat vaak ook om procedurele redenen. Ondertussen gaat het maar door. Ja, ik begrijp die bezwaren heel goed. En Elizabeth Warren, toen ze nog in de race was voor presidentskandidaat, heeft er een fantastisch stuk over geschreven, wat ik best wel kan onderschrijven. Klopt, maar wat is er over van wat zij toen deed? Ja, heel weinig. En is het niet zo? Is het iets wat gewoon een hele lange adem heeft? Want het schijnt dus dat een van die rechters in die zaak tegen Facebook een soort script heeft gegeven aan degene die dat aanspande. Van als je dit en dat en dat en dat doet, dan is het wel succesvol. Ja. Is het iets van, het gaat toch wel komen, iets van de lange adem? Of is het gewoon per definitie achter iets aanhollen wat je niet inhaalt? Uiteindelijk gaan we natuurlijk met z'n allen digitaal zijn. En dan gaat ook de politiek, de wetgeving zich daarop inrichten. Hè. En ik ben geen historicus, dus ik weet niet precies hoe het ging. Maar volgens mij is Statoil uiteindelijk ook uit elkaar getrokken. Maar ze werden wel eerst heel groot. Dus dat gaat wel gebeuren. Hè. De wal gaat het schip keren. En het kan gewoon niet waar zijn dat wij niet gaan leren, ook als wetgevers, ook als politiek, dat we in een nieuwe wereld leven. Mijn angst is wel dat als dat te lang duurt, dat voor die tijd heel veel goede initiatieven binnen Europa vernietigd worden of niet van de grond komen, omdat ze gewoon de ruimte niet krijgen. Of omdat ze, als ze heel klein zijn als zaadje, meteen worden opgekocht door iemand die denkt, dit kan een bedreiging worden, ik koop het gewoon, dan ben ik er ook weer vanaf. Dat heel leuk voor die paar mensen die dat dan bedacht hebben, die dan misschien heel veel geld krijgen, maar heel slecht voor de markt, want een nieuw marktinitiatief is weer geabsorbeerd voordat het iets kon worden. Maar dat is natuurlijk al tientallen jaren aan de gang, dit. Ja, alleen ik denk dat het de laatste jaren wel heel evident is wat de consequenties daarvan zijn. Nu al die bedrijven landen bij een handjevol partijen. Want dat is echt wat er aan de hand is. Ja, die het dan in de kast kunnen zetten. En zo koopt Amazon of groot maken en integreren of hun eigen dienst daar een beetje voor opofferen. Maar uiteindelijk in ieder geval ervoor zorgen dat de bedreiging voor hen omgezet wordt in weer een nieuw kanaal van groei. In plaats van dat er eindelijk eens een keer competitie komt. Ja, en die gevaren voor innovatie, die zijn natuurlijk die zijn evident. Ja. Dat is heel moeilijk om dat ook tegen te houden. Want je wil aan de ene kant de markt zijn gang laten gaan. Aan de andere kant, waar ligt die verantwoordelijkheid? Hè? Want er wordt altijd gezegd, consument heeft verantwoordelijkheid. Die moet niet altijd voor de laagste prijs kopen. Ook meer in algemene discussies over duurzaamheid. Ligt het bij de platforms? Wat ligt bij de politiek? Wat ligt waar? Want ze wijzen vooral naar elkaar, hè? Ja, dat klopt. En het is ook allemaal een beetje waar, vrees ik. Ik denk dat consumenten hebben natuurlijk wel een verantwoordelijkheid. Hè? Want als jij niet gelooft in legbatterijen, dan moet je ook de eieren er niet van kopen. Dat lijkt me niet zo heel ingewikkeld. Tegelijkertijd is het te makkelijk om te zeggen, de consument moet maar kiezen. Want die consument, je weet niet wie die consument is. En niet iedereen heeft de luxe om hele dure eieren te kopen.
En dan, die kiest ook, die consument, die kiest eerst voor het gezin. En dan voor zijn of haar idealen. En het valt me altijd op dat de mensen die voor idealen kiezen, die kunnen zich permitteren. Het is ook bijna een luxe geworden voor die idealen te op kiezen. een enkele Het is een soort van uitzondering chic na. dat je voor idealen kunt kiezen. Dus je kunt het niet alleen aan de mensen overlaten. Dat is gewoon niet eerlijk. Dat is dan leuk voor in de grachtengordel. En de rest van Nederland denkt van het zal wel. Mijn kinderen moeten eten en naar school. En dat is een hele opgave voor mij. Dus de politiek moet ook wat. Maar als jij nou minister van Digitale Zaken zou zijn, wat zou je dan doen? Ik zou een hele slechte politicus zijn. Ja, je mag doen wat je wil. Je hoeft het politieke spel niet nu te spelen. Ja, ik denk dat er zijn een paar dingen die je moet doen. Je moet om te beginnen zorgen dat je vanuit de basis in staat bent om te concurreren. En het begin van concurreren, ik vind dat politiek eigenlijk maar heel weinig hoeft te doen. Ik denk dat er is marktregulering. Vroeger was ik er tegen, maar ik denk dat we geleerd hebben, zeker in deze digitale wereld, dat marktregulering een noodzaak is. Maar daarnaast hoef je als politiek niet zoveel te doen. Wat je moet doen is infrastructuur leveren, want anders komen we nergens en kunnen we elkaar niet bereiken. En onderwijs. En onderwijs is cruciaal in dit verhaal. Want de landen die in deze wedstrijd gaan winnen, zijn de landen die de kennis hebben, die ze vanaf de basis opbouwen. En als je dan die kennis hebt, moet je ervoor zorgen dat je ruimte creëert voor ondernemerschap. En ruimte creëren voor ondernemerschap is, en dat is ook niet populair bij iedereen links en rechts in Nederland, is durven Europees te denken. Want dit lukt helemaal niet in Nederland. Wij moeten op zijn minst Europees denken. En dan kun je zeggen, je moet wereldwijd denken, maar dat is jammer. Want dan ga je meedenken met mensen die met jou meedenken. Dus je moet echt zorgen waar je vrienden zijn. En je enige vrienden die je kunt hebben, als we er ooit uitkomen met elkaar en niet allemaal aan de Brexit vliegen, is in Europa. Dus ik denk echt dat je een Europees beleid moet hebben op digitale zaken. Dat je ook Europees moet kijken naar dingen als mededinging. Ik vind het totaal hysterisch dat soms overnames in Nederland niet worden goedgekeurd. Want dan is er nog maar één grote partij in Nederland. En je concurrent komt vanuit Amerika of China en komt op wereldschaal heel Europa binnen. Dat is dan blijkbaar geen probleem. Dat is een duidelijke boodschap aan de ACM die je nu geeft. Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat je je mededingingen op Europees niveau moet bekijken. Want daar speelt dat. Want je concurreert al lang niet meer op Nederlands niveau. Ook niet met een winkeltje. Je kunt het ook niet met een logistieke dienstverlener. Het is een globaal spel geworden. Dus je moet op Europees niveau kijken naar marktregulering. En dan moet je er wel naar kijken. Je moet die grenzen verlagen. Nou, dat is een hele grote uitdaging. Dat hebben we allemaal gezien. En de grootste grens die we in Europa hebben is nog steeds cultuur en taal. En die kunnen we niet verlagen. En je moet de basis verstevigen met onderwijs. Onderwijs. Want als wij goede mensen hebben, dan al hebben we de bedrijven zelf niet, dan komen ze wel hierheen. Ja, en ik heb natuurlijk een beetje rondgevraagd. En of mensen nog een vraag aan jou wilden stellen. En zeker omdat je natuurlijk je vertrek bij bol.com hebt aangekondigd. Per november, geloof ik, hè? Per 1 november, ja. Per 1 november. Is natuurlijk de vraag, wat ga je doen? Waar ligt jouw volgende roeping? Want ik hoor je nu zo bevlogen spreken. En ik zie het ook over dit thema digitalisering, concurrentie, duurzaamheid. Is dat iets waar je mee doorgaat? Ja, kijk, ik wilde na 20 jaar bol.com minder geleefd worden door mijn agenda. Want het is wel wat er gebeurt. Het is fantastisch, hè? En ik ga nog steeds met plezier. Het doet ook echt wel zeer om afscheid te nemen. Ik wilde minder geleefd worden door mijn agenda. Ik ga niet stoppen met werken, joh. Wat moet ik doen? Dus ik blijf. Dit vak vind ik fantastisch. Dus ik wil in dit vak blijven. En ik zoek een weg om bedrijven, ondernemers te helpen op de reis die zij aan het maken zijn. En dat is heel breed, maar zo breed moet het ook zijn. En ik wil ook niet met één bedrijf aan de slag. Want als ik met één bedrijf aan de slag zou moeten of willen, dan heb ik het beste bedrijf ter wereld. Daar zit ik al middenin. Dus ik wil met meerdere bedrijven, ik wil langs meerdere kanten naar die bedrijven kijken. Ik wil heel graag mee nadenken over hoe je een bedrijf maakt, bouwt, runt in een digitale wereld. Die het altijd gedaan heeft, zoals jij in de executive rol. Ja. Blijft het dan bij meedenken? Ik kan me dat bijna niet voorstellen. Maar dat klopt wel. Maar ik vind ook niet dat ik het... Ik ben ook niet de CEO die het allemaal zelf gedaan heeft. Juist niet. Maar je bent actief betrokken geweest. Je hebt misschien niet alles zelf gedaan, maar meedenken bijvoorbeeld in een non-executive rol is toch echt iets heel anders. Ja, ik denk je moet wel heel goed oppassen waar je gaat zitten. Als je een hele formele commissariaat moet je niet aan mij geven. Als ik de Risk and Compliance Commissie binnenkrijg, dan ga ik weer heel snel de deur uit. Weet je, maar je kunt je wel settings voorstellen waar je wel dichter bij en ik snap echt wel wat de directies ruimte moeten hebben. Maar de manier waarop ik heb geprobeerd bol.com te besturen is door het orkest te laten spelen, door mensen in hun kracht te zetten en hen het ding te laten doen en hen te helpen om daar succesvol te zijn. En de grap is, als je dat doet, gaan die mensen hun mensen helpen om hetzelfde te doen. En dan krijg je een heel breed gedragen bedrijf. Dus in dat denken mensen ondersteunen, ik denk dat dat kan. Ik denk dat je dan niet op de stoel van de CEO moet gaan zitten, want die moet het uiteindelijk natuurlijk zelf beslissen. Ik weet hoe belangrijk het is om dat gevoel van onafhankelijkheid vast te kunnen houden. En innovatieve start-ups, investeringsstart-ups, is dat wat? Of er zelf een
Ja, zelf weet ik niet, want dan ga je er weer 100% in. Dan ben je al mee, dan ga ik het weer 120 uur per week doen, dat weet ik gewoon. En ik vind het nog leuk ook, maar de vraag is of het dan allemaal wel verstandig is. Maar ik denk wel dat het wel leuk is om met hele jonge bedrijven mee te kijken. Ja, dat is wel erg leuk. Ja, ik denk dat die jonge bedrijven dat ook heel blij zouden mogen zijn als je dat zou willen doen. Vooral ook omdat je natuurlijk die hele periode van groei van bijna niets naar 5 miljard heeft meegemaakt. Want wie gaf er nou wat voor Bol.com in de beginjaren? Ja, we hebben ooit te koop gestaan en niemand wilde het kopen. Hè. Toen hebben 3 Duitse partijen ons gekocht, omdat in Nederland was er geen serieuze koper te vinden. Ja, en ik herinner me ook nog de artikelen waarin gezegd werd van dit bedrijf gaat zijn verlies uit het verleden nooit goed maken. Ja. Ook al gaan ze winst maken, dit halen ze niet meer in. Er is heel veel gezegd en geschreven over onze winsten en onze verliezen. En niets is waar. Nee. En wat mij altijd verbaasd heeft is dat toen wij nog niet bij Ahold zaten, waren we een zelfstandige BV die weliswaar aandeelhouders had, maar toch redelijk zelfstandig was. Wij deponeerden onze cijfers, daar stond onze winst. En als het verlies was, en dat was het lang niet altijd, stond erin. En mensen bleven maar zeggen ze maken verlies. En als iemand de Kamer van Koophandel even had bezocht, dat kan, dat kost weinig, kan online, hadden ze kunnen zien dat we dat jaar winst hadden gemaakt. En niemand heeft dat ooit op willen zoeken. Dat is niet te geloven. En dat is erg jammer, dat die mythe is blijkbaar ook voor journalisten, is die mythe zo belangrijk dat de waarheid, die willen we niet eens horen. En dat is echt jammer. Ik wil het nog even met jou hebben over innovatie. Hè? Want jij hebt natuurlijk dat bedrijf van bijna niets naar 5 miljard mee helpen groeien. Daar hoort ook innovatie bij. Ik weet, jouw voorganger benadrukte wel eens het verschil tussen het werken in een corporate, zoals Ahold Delhaize is, waarin het heel belangrijk is dat je binnen je budget blijft, dat je kosten binnen de perken blijft, dat je heel goed bent in wat je blijft doen, de exploitatie zoals we dat noemen. En aan de andere kant, ja, een bedrijf met een start-up cultuur, zoals Bol.com, waarin je ook met exploratie bezig bent, waarin je wel eens wat nieuws wil doen. En dat kost dan soms wat, of meestal wat, en soms verdien je dat niet terug. Dus die verzoening, die vereniging van die twee, hoe kijk jij daar tegenaan? Ja, ik denk dat, kijk, als je groter wordt moet je sowieso wat meer structuur gaan vinden. Want op het moment dat je 10 miljoen euro doet en dan gaat wat fout, is het niet zo heel groot. Als je 5 miljard doet, wordt het toch wel vervelend. Dus je zult toch een klein beetje moeten professionaliseren, dan kom je niet aan. Tegelijkertijd, ik heb er straks over Ahold Delhaize verteld en over de Great Local Brands gedachte. Dat is wel wat hier helpt. Want dan sta je ook toe dat je voor het meer operationele bedrijf, Ethos, Galwe, Albertijn, een andere manier van besturing kiest als voor het meer innovatieve bedrijf, Bol.com. En we hebben een totaal andere manier van besturen. We hebben altijd budgetten gemaakt. En je moet altijd met je toplijn en je bottomline krijgen, je hebt investeringsbudgetten. Het verschil zit vooral in de ruimte die je mensen geeft om dingen uit te proberen. In de ruimte waarin je organisatie de kans geeft om initiatieven zelf te ontwikkelen. Hoe je daarachter gaat staan zonder dat je daar met je vingers bovenop zit. En hoe je tolerant bent voor als het dan niet lukt. Want als je dat doet, dan durven mensen iets nieuws te ondernemen. En dat is al mooi dat ze dat durven, maar dan ben je er nog niet. Wat ze vooral moeten durven is een maand later zeggen, Huub, ja, ik heb het geprobeerd. Het heeft 2 ton gekost. Het was het slechtste idee ooit. Als mensen dat durven, dan mag je ze ook de ruimte geven om het te proberen. Want dan weet je zeker dat je het maximale uit je geld haalt. Als ze dat niet durven, dan blijven ze maar ploeteren in dat project wat niet werkt. En dan gaat het dus niet lukken. Dus het gaat erom dat je mensen de ruimte geeft om het te doen. Dat je de veiligheid geeft om te mogen falen. En dat je ze steunt in hun initiatieven. En dat wil niet zeggen dat wij een of andere soft touchy-feely bedrijf zijn. Want we kijken wel degelijk naar hoe succesvol is een team. Hoe succesvol is een individu. En hoe kan ik jou succesvoller maken? En als dat niet lukt, wat doen we dan met elkaar? En als je het nou hebt over beginnende jonge ondernemers, jonge managers, is dit het advies wat je ze meegeeft of wil je daar nog iets aan toevoegen? Nou, wat ik mijn managers altijd vertel, want die spreek ik wel eens toe natuurlijk. Dan zeg ik altijd, je bent nu manager geworden omdat je het slimste jongetje of meisje van de klas was. Jij was degene die altijd de oplossing voor het probleem wist. Jij snapt het vak beter dan al die anderen en meestal word je daarom wel manager. En je zit hier nu als manager en het laatste wat ik van je verwacht is dat jij het slimste meisje of jongetje van de klas bent. Dat jij alle ideeën hebt. Wat ik nu verwacht is dat je die mensen aan wie je leiding geeft, dat je die de slimste van de klas gaat maken. Dat is niet jouw taak. En dat is een enorme stap. En dat is ook de grootste valkuil voor die managers, dat ze die stap niet kunnen maken. En als ze die stap niet maken, dan ben ik zo'n bedrijf. En ik heb best wel veel directeuren en managers gesproken zeggen, ja, in ons bedrijf, er zijn 3 mensen en die zitten er al heel lang, daar kan ik volledig op vertrouwen. Ja, maar dat zijn de bomen die de schaduw vormen voor alle zaadjes die maar niet willen groeien. Dat mogen je managers niet zijn. Zij moeten het licht doorlaten en de ruimte geven om de volgende laag te empoweren. Want dan heb ik niet 1 manager, maar dan heb ik een hele afdeling die draait. Je hebt een advies gegeven
voor opkomende nieuwe managers en ondernemers. Maar wat is nou het verschil tussen manager zijn en ondernemer zijn? Ik bedoel, jij ziet natuurlijk mensen die manager zijn geweest en zijn gaan ondernemen. Je kent ook ondernemers. Zie je dan nog een verschil in of zeg je in essentie is het hetzelfde? Nou, ik denk dat goede managers hebben allemaal iets ondernemends in zich. Hè. Willen zich inzetten voor de zaak, hebben daar hart voor en willen ook gewoon risico's nemen om nieuwe dingen te proberen. Maar er is wel een verschil tussen de echte, de ondernemer, de directeur-eigenaar zal ik dan maar zeggen, en de manager. En soms gaat dat niet samen. Je ziet toch best wel vaak dat iemand die met hart en ziel, met liefde voor zijn dienst of zijn product een bedrijf opbouwt en uitbouwt, dat hij wel de neiging heeft om dat heel erg vast te houden. Dat hij al die details nog wil zien. Het moet over zijn of haar bureau gaan. En dan ben je als directeur-eigenaar toch de grens van je eigen bedrijf. Want als het groeit moet je het ruimte geven. En daar is de ondernemer niet altijd de beste manager. Maar de manager moet nog steeds ondernemend zijn, anders gaat het niet goed. Ja, ik kan niet anders dan beamen, maar niemand weet het zo goed als eigen ervaring als jij. Huub, enorm bedankt dat je hier bent. Dank voor je openheid en voor alle learnings. En ik ben ontzettend nieuwsgierig naar wat jij in de toekomst gaat doen. Ik heb de indruk dat het wel eens heel veel interessante dingen kunnen zijn. Ik hoop het. Dus dank je wel. Ja, bedankt. Dit was de Kitty Koelemeijer podcast. Als je dit gesprek interessant vindt en vaker dit soort gesprekken wilt zien of horen, druk dan op die bekende knop. Want dan weet je één ding zeker. De podcast van Kitty wordt vervolgd.